From 24 till the 28th of October 2016, a delegation from Suriname visited Costa Rica, a country with one of the most successful green economic strategies. The delegation, 13 members in total, consisted of representatives from the Cabinet of the President, members of Parliament, permanent secretaries of ministries and department heads of institutions responsible for forest management, agriculture, natural resources, tourism, trade and industry, environment and national planning. Wat wij hebben gedaan is inderdaad gekozen voor key ministeries, key instanties, die allemaal te maken hebben, direct of indirect, met het bos en het beheer daarvan. Zodat ze ook op beleidsniveau geïnformeerd zijn hoe Costa Rica dat heeft aangepakt wanneer het gaat om duurzaam bosbeheer. In addition to Costa Rica, there are more countries in the region that have joined the REDD+ program. These are Guyana, Brazil, Colombia and Peru. Costa Rica is exceptional not only because they are a trendsetter, but also because they are willing to share their knowledge. First of all, Costa Rica was chosen because of the successes that it has already been able to display with REDD+. In Costa Rica, there are already examples of resources being brought into the country as a result of the REDD+ readiness phase having put together all of the requirements of the project, which includes having a REDD+ strategy, having done the monitoring and response issues that are related to the project, having done the forest reference level research. And now that they have done all of this, they are already beginning to benefit. The second important factor in choosing Costa Rica is also because Costa Rica is interested in South-South cooperation. Costa Rica is very much interested in sharing its experiences with the rest of the region. And therefore, they became an easy partner to work with. And I think we all left Costa Rica with some idea of what it is that Suriname can benefit from if it were to implement REDD+ in the way in which REDD+ was conceived. REDD+ is an international financing mechanism to develop your country accordingly to aim for a balance between conservation and utilization of the forest and sustainable development. Een voorbeeld is dat Costa Rica de nummer 1 producent is van ananassen in de wereld. En zij hebben dan het beleid dat het bos moet blijven staan. Het gevolg is geweest dat ze heel efficiënt omgaan met de grond die ze dan wel economisch kunnen gebruiken. Wat zeker is opgevallen tijdens de missie aan Costa Rica is inderdaad het evenwicht dat er bestaat tussen het behoud van onder andere de bossen en ook wel de ontwikkeling die vaak eigenlijk bijna vereist dat je bijna kan spreken van een stukje ontbossing. Het gaat om het evenwicht daaromtrent. En wat ik daar ook wel heb gezien is dat zij dus een model hebben ontwikkeld met onder andere herbebossing, waarbij gebieden die gebruikt zijn geworden voor hetzij landbouw of voor extractie van natuurlijke hulpbronnen, dat die op een gegeven moment weer worden ingezet voor herbebossing. Wat belangrijk is om te weten van Costa Rica is dat zij eigenlijk best wel een goede score hebben in de Ease of Doing Business. Ze hebben ook een hele goede score in de Global Innovation Index. Ze zijn eigenlijk in de top voor onze regio. Het Caribisch gebied en Latijns-Amerika op beide indexen. En dat geeft aan dat je een bloeiende economie kan hebben en tegelijkertijd een keus kan maken dat je goed omgaat met je milieu. Inzicht dat ik heb verkregen is eigenlijk dat de algemene doelstelling die wij voor ogen hebben, behoud van onze biodiversiteit, behoud van onze plantgenetische hulpbronnen, waaronder dus eigenlijk bomen uit de bosbouw, dat het een directe link heeft met REDD+. En dat inzicht eigenlijk had ik eerder niet. Want door eigenlijk te stimuleren dat je dus je bosgenetische hulpbronnen conserveert, zorg je er ook voor dat koolstofdioxide, dat de uitstoot daarvan wordt verminderd. En dat houdt dan direct verband eigenlijk met REDD+. Je moet zich voorstellen,
Als wij middels een goed grondbeleid in kaart kunnen brengen wat de ruimtelijke ontwikkelingen kunnen zijn in de projecten, dan kun je inschatting maken hoeveel hectare bos je kunt verwijderen ten behoeve van bijvoorbeeld landbouw, bosbouw, toerisme. En vandaar dat het heel belangrijk is om het REDD+-programma te zien als slechts een hulpmiddel. De trend in de wereld is dat heel veel personen nu markten willen ontdekken, relatief nieuwe markten, maar ook de cultuur zelf willen ervaren. Het gaat om een relatief kleine groep, maar het is een groep die heel veel respect heeft voor de lokale cultuur, respect heeft voor de natuur en bereid is daarvoor te betalen. Community-based toerisme. En als je dat heel goed aanpakt, heel goed hebt ontwikkeld, dan krijg je ontwikkeling in het achterland van Suriname, in de kustvlakte van Suriname. En dat betekent dat mensen uiteindelijk minder afhankelijk zullen zijn van de centrale overheid. Dat mensen inkomsten hebben en daarmee gezondheidszorg in stand kunnen houden. En daarmee ook de school in stand kunnen houden. Of kinderen kunnen sturen voor hogere opleiding naar de stad of elders. En dat vind ik fantastisch. Why is the engagement of a government, ministries and relevant organizations in the establishment of a sustainable forest and forest management system so important for Suriname? Als we kijken in Costa Rica, dan heeft men heel veel geïnvesteerd in het onderwijsprogramma's, vooral met betrekking tot milieubewustzijn. En dat heeft een heleboel bijgedragen aan onder andere de green country image van Costa Rica. In Suriname willen wij naar een image van het meest groene land ter wereld. En dat kunnen we natuurlijk wel. Wat ik heb gezien is dat toch hetzelfde spanningsveld wat er bestaat hier in Suriname, dat ook geldt voor Costa Rica. De overheid is constant door in dialoog met de gemeenschappen. Het is belangrijk, zeker als je de gemeenschappen optimaal wil laten deelnemen aan de economie, is het belangrijk dat je in dialoog bent met inheemse. Maar wat we nog moeten doen is wetgeving. Wetgeving op verschillende niveaus. Ja, op nationaal, maar ook op regionaal niveau, op lagere organenniveau, op districtniveau moeten komen om verdere bescherming te doen van onze bossen. Zonder een goede organisatie je geen voordelen kan halen uit het bos. Wat ik daarmee bedoel is, als je geen goede wetgeving hebt, geen goed beleid, geen goede instituten die berekend zijn voor hun taken, mag je het vergeten. The real lesson for me was that the REDD+ initiative can only be successful if you have wide range support from all of the stakeholders involved in the management of the environment and particularly in forest management. Ik denk dat wat zeer makkelijk te doen is voor Suriname, en dat heeft Costa Rica ook gedaan, is de ILO-conventie 169 te ratificeren. Dat is een zeer goede stap richting natuurlijk het behoud van onze bossen. Waarom ik dat zeg? Omdat REDD+ werkt ook met de inheemse en Marong gemeenschappen. En zolang hun rechten niet erkend zijn, zij ook mogen delen in de inkomsten, in principe dan stopt alles daar. Vandaar dat ik denk dat we zeer snel ILO-conventie 169, dat is erkenning van de rechten van de tribale volkeren, dat we dat zeer snel doen. En daarnaast natuurlijk moeten de milieuwetten die nu in de DNA zitten, dat we die snel gaan behandelen en aannemen, onder andere om te zorgen dat ons milieu beschermd wordt en dat wij ook gelden kunnen genereren met bescherming van ons milieu. By managing our forests responsibly, we are in a position to receive financial compensation for our efforts. Managing forests responsibly does not mean we have to stop activities such as logging and the export of timber products. Suriname, we the people, have to decide for ourselves how and which forests we want to conserve, utilize and deforest on behalf of our development. We are the forest.
The forest is us.